voor een nieuwe video en nu is het een makkelijke maaltijd. Want Danny heeft steeds vaker dat hij zijn brood niet wil eten en ook geen crackers. En ja, het is gewoon een beetje onhandig. Wat hij erg lekker vindt is een rijst. Ik heb een hekel aan gewoon rijst koken op een pannetje, dus ik heb een rijstkoker. En ik laat jullie zien hoe je heel makkelijk een complete maaltijd kan maken met rijst, groenten en een stukje vis. Heel veel kijkplezier en ik hoop dat je er wat aan hebt. Dit zijn 2 kopjes zilvervliesrijst en die ga ik nu eerst eventjes wassen. Vul hem nu totdat het water is waar je moet hebben. Dat is oké. Even streepje 2. Ik doe een beetje van deze dashi-poeder erin. Dat heeft een beetje een vissig smaakje. Je kan ook, als je er poeder van hebt, een groentebouillon poeder erin doen of ander soort bouillon. Doe er een klein beetje in. Ook een klein scheutje meer in er doorheen. Iets meer sojasaus. Eventjes een beetje roeren. Doe hier vervolgens een visje in. Ik heb gewoon een vis uit de vriezer. Klein beetje peper eroverheen. Dat is wat meer dan een klein beetje. En dan heb ik hier zo'n kant-en-klaar groentepakket. En daar doe je ook gewoon wat van in het pannetje. Door de stoom die zo in de pan in de weer blijft gaan, worden de groenten gestoopt. Het visje die wordt gekookt. En dan heb je zo heel makkelijk een maaltijd. En nu is die aan en over een half uurtje is het ongeveer klaar. Het is klaar. Kijk, de vis hieronder is gaar. En dan hebben we hier lekker de rijst. Dat ga ik nou eventjes opscheppen. Oh, de camera beslaat. Het is het lekkerste als je het even in de pan goed doordoort, want de kruiden blijven soms een beetje op de bodem plakken. Kijk, dat zie je nu. Als je goed doordoort, dan gaat het er goed doorheen. En ja, zo heb je dus een hele makkelijke maaltijd klaar. Geef niet. Ga maar happen. Yeah.